Dinsdagavond brook er brand uit op industrieterrein Roerstreek in Remun. Bij de firma Rockwool was er brand uitgebroken in een transportband. In eerste instantie kwam er veel rook vrij bij de brand. Daarom werden meteen meerdere brandweerwagens richting Rockwool gestuurd. Ook werden het complete industrieterrein afgesloten. Volgens de eerste meldingen was er een transportband vastgelopen. Later bleek echter dat hij niet in gebruik was op het moment dat de brand uitbrook. Volgens een woordvoerder van de brandweer was er mogelijk broeivorming ontstaan in het isolatiemateriaal dat in dezelfde ruimte sting. De schade door de brand bij Rockwool is aanzienlijk. Een ruimte van ongeveer 75 vierkante meter sting in lichterlaaien. Door die ruimte lopen namelijk een aantal peperdure elektriciteitskabels en die zijn door de brand verloren gegaan. Nadat de brand dinsdagavond rond 6:30 was ontdekt, werden het bedrijf tijdelijk ontruimd. Rond 8:30 kost de hal van Rockwool weer werden vrijgegeven. De bedrijfsbrandweer van Rockwool gaat nu zorgen dat de verbrande isolatieplaten werden geruimd. De overige productie bij Rockwool heeft geen last ondervonden van de brand. Alle werkzaamheden kosten nog dezelfde avond weer werden hervat.